werken in teams is heel ingewikkeld. Doen zich allerlei problemen voor. En al sinds jaar en dag, eigenlijk al meer dan 10 jaar, is dit het best verkochte boek op het gebied van teamwork. En ook in heel veel business schools wordt het gebruikt. Patrick Lencioni praat over de five dysfunctions of a team. De 5 problemen van teamwork, zou je kunnen zeggen. En hij zegt dat het allerbelangrijkste waar het mee begint is het ontwikkelen van vertrouwen. En de enige manier om dat te doen is het overwinnen van onze behoefte om onkwetsbaar te zijn. Vooral de leidinggevende, de direct leidinggevende die zoveel impact heeft, moet ook laten zien dat hij ook gewoon, dat zij ook gewoon een mens is. En ook de rest daarin meenemen. Een paar bronnen van ellende en een paar oplossingen. Ik ga van onderaf even aan de slag. Meestal tekent hij dit model als een soort piramide en dan begint het met het fundament en dat is vertrouwen. En als vertrouwen afwezig is, ja, dat is een bron van heel veel gedoe in bedrijven. Te weinig vertrouwen. En wat is nou een symptoom van te weinig vertrouwen? Een symptoom van te weinig vertrouwen is dat mensen hun zwakheden en hun fouten verbergen. Je verbergt je fouten, je probeert vooral, nou ja, als het even kan, onkwetsbaar te lijken. En hoe ontwikkel je nou vertrouwen door open te zijn over wie je bent en wat je bezighoudt? Dat is wel grappig. Hij zegt ook, wat je gewoon eigenlijk bij het teamoverleg moet doen, is gewoon ook een soort persoonlijke ronde af en toe. Of iedere meeting die je hebt, ieder werkoverleg wat je hebt, vertelt 1 persoon hoe het gewoon op dit moment met hem gaat, gewoon op het werk en thuis. En u raadt het al, de eerste die dat moet doen, is de leidinggevende zelf. De mate waarin jij openheid geeft, is ook de mate waar andere mensen zich naar richten. Tweede frustratie is de angst voor confrontaties. De angst voor confrontaties. Dus dan is er misschien wat vertrouwen, maar dan zijn mensen nog vaak bang voor confrontaties. En dat is jammer, want ja, dan wordt er vaak tijdens vergaderingen wordt er poeslief gedaan tegen elkaar. Maar op de wandelgangen gaan mensen dan nog even met elkaar verder. Zeggen, ja, dat was wel een heel slecht idee van Kees. Ja, hoe gaan we dat nou eens eventjes ondermijnen, bijvoorbeeld? Nou, wat moet je daaraan doen? Wat is nou de remedie? Open discussie, zegt Lencioni, open discussies, open gesprekken. Hoe doe je dat? Bijvoorbeeld door een rolerende chef confrontatie aan te stellen. Dus om de beurt moet je gewoon kijken van jongens, zijn er hier dingen waar we niet mee eens zijn? Wie is er niet mee eens? En probeer dat ook gewoon even te laten gebeuren. Confrontaties kunnen zeer veel creativiteit ook opleveren. Een derde probleem is gebrek aan betrokkenheid. Gebrek aan betrokkenheid. Er wordt veel geanalyseerd en gekletst, maar er worden eigenlijk geen knopen doorgehakt. Nou, wat doe je daar nou aan, zegt Lencioni? Heldere doelen formuleren, prioriteitenlijsten opstellen, duidelijke werkafspraken, maar ook heel erg belangrijk, een soort staande afspraak in heel veel organisaties die het goed doen. Die hebben vaak een beetje, ja, soort 10 geboden, zal ik maar zeggen. En 1 van die geboden is bijna altijd, als wij samen een besluit nemen, dan houden we ons er ook samen aan. Als we samen iets beslissen, dan gaan we niet zeg maar tegen andere mensen voortdurend lopen roepen, ja, ik snap het wel, maar ja, ik was er zelf ook niet voor, maar ja, we hebben het besluit genomen. Nee, neem je samen een besluit, dan sta je er samen voor. Het vierde struikelblok is het mijden van verantwoordelijkheid, zegt Lencioni. In heel veel teams, in sommige teams is sorry het meest gebruikte woord. En worden allerlei verplichtingen niet nagekomen. Dan begint ermee van, nou, heb je dit gedaan? Heb je dat? Nee, is niet gelukt. Dat is ook niet gelukt. Ik heb wel gebeld, maar ik kon het niet aan de lijn krijgen naar dat soort oeverloze gesprekken. En hoe doe je dat nou? Hoe kun je dat nou oplossen? Door de doelen en de afspraken zichtbaar te maken in het bedrijf. Maar ook de voortgang zichtbaar te maken. En dat is natuurlijk ook goed voor het ervaren van de progressie. Dus ook motiverend. Maar je moet wel ook helemaal gewoon transparant en open laten zien van waar werkt iedereen aan en hoe ver is die daarmee, zegt Lencioni. En dan het 5e knelpunt. Mensen zijn eigenlijk niet echt geïnteresseerd in resultaten. Ik moet heel eerlijk zeggen, dat is nog een veel groter probleem dan we vaak denken. Ik had daar gisteren nog een uitvoerig gesprek over met iemand. Maar weet u wat het is? Bij ook heel veel veranderingen in bedrijven. Dan zie je dat mensen bijvoorbeeld zijn de baas. Zijn leidinggevende. En dan moet er iets veranderen. En dan wordt er in plaats van dat mensen zeggen, nou, ik neem echt zelf het voortouw, ik ga ervoor. Wordt er iemand van wie je denkt, nou, die heeft helemaal niet zoveel in de melk te brokkelen. Een stafmedewerker of zo. Die wordt dan opeens baas van het veranderproject. Dat je denkt, nou, ja, wat is hier nou de bedoeling van? Heel vaak, als we gewoon heel eerlijk zijn, zijn veel mensen niet genegen om zich te committeren aan resultaten. En zien ze van tevoren misschien wel aankomen dat het misgaat. En dan zeggen ze, nou weet je wat, bliksemafleider, zet er iemand op. 3 mensen, die gaan de verandering runnen. Een bedrijf van 1000 mensen, een veranderd team van 3 man. Doe je best. Ja, als je heel eerlijk bent, dan gaat het je dus niet om de resultaten. Maar dan gaat het vooral om dat je het heel erg fijn vindt om de baas te zijn met dat bedrijf. En dat wil je graag zo houden.
Dat is eigenlijk je echte doel. Dat is je echte doel. Je hebt een hele comfortabele, leuke plek. De mensen vinden je aardig. Dat is waar het je echt om gaat. En er is een team en jij zit in dat team. Het is zo ontzettend leuk in dat team. En dan ga je niet verstieren. Dat is je echte doel. En Lencioni zegt, ja, dat is dus het probleem in ontzettend veel organisaties. Dat mensen heel andere dingen echt uiteindelijk belangrijker vinden dan de doelen die je met elkaar afspreekt. Iedereen heeft zo zijn eigen agenda. En ja, op het moment dat dat niet openbaar wordt, dan gaat het niet lukken. Heldere doelen afspreken en met elkaar ook eerlijk daar consequenties aan verbinden. Belonen als doelen worden gehaald, maar ook als doelen niet worden gehaald, ja, daar mensen ook op aanspreken. Dat is eigenlijk wel ontzettend belangrijk. En die doelen voortdurend weer centraal stellen. Bij iedere vergadering, waarom doen we dit eigenlijk? Waarom zitten we hier bij elkaar? Waar werken we naartoe?